Maar dan wel door jouw eigen ogen gezien. Karni riva karni tadushi. Ik probeerde dus de heren en dames te ontfutselen wat de bindende factor was tussen hen. Met een kleine anekdote van Etienne, de op één na grootste zwijger van de groep, werd het me duidelijk. Hij vertelde hoe we erop gekomen zijn, weet ik niet meer, maar over seksuele voorlichting op één school en het verschil tussen de wat technische Europese benadering en de beleving van de jeugd op Curaçao. Men had de leerlingen van deze school seksuele voorlichting gegeven en een tijdje later bleek juist één van de meisjes dat voor dat onderwerp een hoog cijfer had gescoord, zwanger te zijn. Op de vraag hoe dat dan toch had kunnen gebeuren, antwoordde ze: maar juf, karni riva karni tadushi. Letterlijk betekent dit: vlees op vlees is lekker. Men had dus geen aandacht besteed aan de beleving, de gevoelens en emoties die bij seks een grote, zo niet de grootste rol spelen. Men had het allemaal heel technisch en theoretisch gebracht, afstandelijk en koud. Dat is ook een van de bindende factoren tussen bij deze toch wel behoorlijk verschillende kunstenaars. Het gevoel. Wellicht heeft dit ook te maken met hun gedeelde afkomst. Daarnaast hun sociale, maatschappelijke bewogenheid. De mens als onderdeel van de aardse natuur en het universum. De natuur op zich en het evenwicht in dit ogenschijnlijk uit losse, individuele personen, bomen, dieren en dingen bestaand geheel. Toen ik die bewuste woensdagavond hier binnenkwam, was niemand aanwezig in deze zaal. Het werk van Rudy herkende ik meteen, maar mijn aandacht werd getrokken door de folie die over 2 schilderijen hing. Ik werd erdoor geïntrigeerd en kreeg bijna meteen de neiging om aan die folie te gaan zitten pulken. Nu is die folie eraf en kunt u de magie en de spanning bijna aflezen van de schilderijen van Etienne. Want op een gegeven moment kwam een man binnen via die deur en ik wist bijna meteen dat hij degene was die zich achter de folie had verborgen. Later in het gesprek kreeg ik voor mezelf dan de bevestiging hiervan. Etienne wil namelijk dat zijn werk het woord doet. Maar dat jij als kijker, als ziend, eruit haalt wat erin zit. Niet alleen kijken en dan vanuit je eigen vooroordeel of beperkende bagage interpreteren, maar meer contempleren en op je in laten werken. Het mooiste vindt hij dat je elke keer iets anders eruit weet te halen. Het werk is eigenlijk ook nooit af, omdat je elke keer nieuwe informatie eruit kunt halen. Als het af zou zijn, dan is het dood. Er moet steeds beweging zijn, vindt hij. Een diepe coma mag, maar stilstaand niet. Etienne is nieuwsgierig naar alles wat hij ziet. Hij werkt niet vanuit dwang, maar wel vanuit een bepaalde drang om wat in hem zit via zijn werk te kunnen uiten. Volgens mij vindt hij dit alles wat ik nu sta te zeggen ook de reinste onzin en zou hij liever willen dat wij maar met z'n allen naar zijn werk zouden kijken in plaats dat ik hier over hem sta te praten. Carmencita kwam binnen, gehuld in een kokon van rust en stilte. Later bleek dat ze zich hierin had gesponnen tijdens een yoga-sessie die zij net daarvoor had gehad. Maar toen ze over haar werk en Curaçao, naar mijn idee voor haar een twee-eenheid, begon te praten, ontpopte zich de mooiste ijsvogelvlinder die er bestaat. Ze stond op en nam ons mee naar haar eiland waar wij samen een van de mooiste zonsondergangen konden waarnemen. Het hangt daar. Ik meende in die zonsondergang ook wat droefheid te ontwaren. Het is mij niet duidelijk geworden of dat zo is. Laat staan of die droevigheid is omdat deze zonsondergang zo ver in tijd of in geografische afstand van haar vandaan is geraakt. De blijdschap
Vrijheid, vrouwelijk en natuurschoon stroomde even later af van een ander schilderij van haar, als het echte water uit de door haar zo geliefde Caribische Zee. Zo geliefd dat als de yogalerares haar vroeg om aan een waterval te denken, zij elke keer weer zichzelf spetterend terugvond in het water van een van de baaien van Curaçao. Toch is er geen sprake van ongeremde uitbundigheid in haar werk, maar meer een contrasterende ingetogenheid bij zowel de schilderes als haar werken te ontdekken. Een uitdagende mysterieusheid om even stil te blijven staan en verder te ontrafelen. Zet me in een bos en ik klim meteen in een boom. Dat zijn woorden die alleen iemand gebruikt die zowel jeugdige ontdekkingsdrang als liefde voor de natuur in zich heeft. De manier waarop Geraldine haar schilderijen neervleide die avond sprak boekdelen. Dit waren niet zomaar schilderijen, zelfs geen kunstwerken. Dit waren delen van haar ziel, haar zijn. Ook de manier waarop ze erover praat en waarde geeft aan de symboliek die ze weergeven, komt uit haar hart. Eén groot hart. Eigenlijk lijkt ze een en al hart. Een en al gevoel. Oprecht en zonder zwaar op de hand te zijn, praat ze over de natuur en onze rol daarin als mensen. Zij heeft zichzelf de rol van boodschapper gegeven. Haar hoofd zit vol levensvragen en als ze werkt, moet ze kunnen zingen. Ze pakt zaken op die aandacht behoeven en geeft ze dan weer door als ze, voor haar gevoel, die aandacht eindelijk hebben gekregen. Zo schilderde zij een periode portretten van zwarte mannen en vrouwen, omdat er te weinig werd gedaan door anderen. Nu is de natuur de grootste leverancier van haar inspiratie en in het bijzonder de bomen. Sterke bomen, die stevig geworteld de geschiedenis in zich meedragen en met diegenen delen die het willen zien. De symboliek van de boom als kern van het leven en lid van een bos als gezin is goed te lezen en spreekt open tot ons, zonder belerend of verwijtend te willen zijn. Toen Rudy zei dat hij rusteloos is, was meteen ook de grootste understatement van de avond uitgesproken. Rusteloos als persoon, om precies te zijn. Maar ook een persoon die droomt, en dat was wel een eyecatcher. Natuurlijk weten we allemaal dat alle kunstenaars dromen zijn, of niet? Maar dat Rudy daadwerkelijk slaapt en droomt. Hij vertelde dat hij in een droom het ultieme schilderij had gemaakt. Daar kwam meteen de rusteloosheid weer om de hoek kijken. De eeuwige zoektocht naar het ultieme schilderij. Het schilderij waar niets meer aan gedaan hoeft te worden. Waar je niets over hoeft te vertellen of uit te leggen. Waarschijnlijk de zoektocht van elke schilder en eigenlijk ook van elke kunstenaar. In die droom had hij dus eindelijk rust. Zijn taak was volbracht. Maar het probleem met dromen is dat er aan het eind altijd weer de dagelijkse werkelijkheid loert. Rudy vindt het mooi om elke keer weer nieuwe dingen in hetzelfde te zien. Eén klein detail in de gevel van een gebouw dat hij elke dag ziet, maar ook zaken in zijn eigen schilderijen. Het leven is voor hem indrukken opdoen. En die wil hij dan ook op zijn manier weergeven in zijn werk. Rudy is ook de filosoof die heel boeiend kan vertellen hoe het laatste schilderij aan hem kan blijven kleven. Er moet sprake zijn van mysterie zonder dat het illusies verwordt. Ik geloof niet in toeval, omdat het volgens mij niet bestaat. Deze 4 individuen met hun verschillende werkstijlen hebben hun oorsprong allen op dezelfde rots en zijn nu hier bij elkaar om ons te laten delen in hun visie. De een ervarener door tijd en de andere juist met een frisse jonge kijk. Samen echter in balans met een gedeelde interesse in de mens en de geschiedenis. Geraldine, Etienne, Carmencita en Rudy, maar ook Bicom, hartelijk gefeliciteerd met deze expositie. En ik dank u allen voor uw aandacht.